Mijn naam is Joshua Achterrechts, ik ben 20 jaar jong, woon in Wilsum en ik volg de studie Sport en Bewegen. Mijn talent is freestyle voetbal, misschien heb je er wel eens van gehoord, dat is allemaal trucs met de bal. Nou richt ik mij meer op entertainment dan op voetballen zelf en ja, dat is wat ik doe. Wat ik wil bereiken met mijn talent. Met mijn talent wil ik graag mensen over Jezus vertellen. Ik ben zelf christelijk en treed op in verschillende gemeentes, kerken. En daarnaast is het ook mijn werk. Maar het voornamelijke doel is eigenlijk mensen te bereiken en over Jezus te vertellen.